De zeeeernen gaan een spanwierte van 2 meter. Ze binnen druk dwaande om een nest te bouwen en vertonen baltsgedrag. De verwachtings van de boswachters binnen heeg. Mijn hoop en daarmee ook mijn verwachting is dat het goed afloopt. En dat ze, gezien ook wat ze aan het doen zijn op dit moment, dat er straks het niet alleen bij knuffelen blijft, maar dat ze uiteindelijk gaan paren en dat ze dan hopelijk eieren gaan leggen met het nodige resultaat. Verliezen hier wie het span ek al in het Lauwersmargebied, zie je de doel wel aaien, maar die binnen net uitkwam. En gezien ook de verhalen uit Oost-Europa merken we dat vogels die wat ouder zijn, dat de kans op reproductie, dus met andere woorden de kans op resultaat, alleen al nagelang dat ze wat ouder worden, alleen maar groter wordt. In de Oostvaardersplassen is in Perilien een webcam bij het nest van zeeëren geplaatst. Steeds Bosbeheer had dat hier echo wagen, maar omdat het nogal duur is, toch net dien. Als we het hier gedaan hadden, dan waren we bedrogen uitgekomen, want ze hebben een ander nest gebouwd. Dus wat dat betreft is het goed afgelopen dat we het niet gedaan hebben. De zeeëernen haar nest bouwt op een plakje dat min te bereiken is. Onder het lissen van de aaien en het brieren moeten de vogels vast net versteurd worden. Steeds Bosbeheer en de politie zullen surveilleren om vogelspotters uit de buurt te houden.